Goedemorgen. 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 Bandjes aan het wisselen? Ja. We hebben de winterbanden eraf, hè? Mogen we even een praatje komen maken? Ja hoor. Hi, Bas van der Zwaan. Arnold Kuiper. Pardon? Arnold Kuiper. Arnold. Ja. Oké. En mankeert er iets aan? Of? Nee, ik heb een tik. Ik haal de steentjes eruit en controleer tegelijk of er spijkers in zitten. Dan hoef ik volgend jaar niet te controleren, maar dan kunnen ze meteen erop. Oh, wacht, Snap u? dit zijn natuurlijk Dit zijn de winterbanden. Ja, ik heb ze net gewisseld. De zomerbanden zitten erop. Nu ga ik alle steentjes uit de winterbanden halen. En ik controleer tegelijk of er een spijker of een steentje wat verder door is, misschien een lekkage is, als je hem eruit haalt. Voorkomen is beter dan genezen. Ja, dan kunnen we het voor de winter gewoon, dan hoef ik niet meer naar te kijken, kan ik meteen erop zetten. Zoals de zomerbanden heb ik ook gecontroleerd en dan kan dat meteen erop. En dan kunnen we het later doen, maar ja, het is zo mooi weer. Maar u noemt het een tik, hè? Ik noem het gewoon zorgvuldig. Ja, kijk, bij de auto, als je het bij de garage brengt, dan die doen het niet, hè. Die halen hem eraf, gooien hem erop. En dan zou je het zelf moeten doen, nou, omdat ik het zelf doe, dus dan controleren we het zelf. U bent wel technisch onderlegd. Ja, ik heb in de onderhoud bij DSM altijd gewerkt. Oké. En moet ik eerlijk zeggen, in de jeugd had je ook niet veel centjes. Ik weet niet hoe oud jij bent, maar ik denk dat ik een stuk ouder ben. En dan had je eigenlijk nagenoeg geen geld. En ook de vakantiewerken, wat de jongens nu doen, hè, die was niet zoals vroeger. Hè. Dus die konden zich een centje verdienen en dan kunnen ze het laten doen. Maar om zelfs geld uit te sparen, doen we het altijd zelf. Hè. Waar bent u opgegroeid? Ik ben opgegroeid in Jakarta, Batavia. Vroeger in Batavia van Nederland. Tot mijn 7e ben ik daar geweest of gewoond. En toen moesten we van Sukarno kiezen of Indonesië worden of Nederlander. Aangezien ik allebei de kanten, de vader van mijn vader en de vader van mijn moeder Nederlanders zijn. En van mijn vaderkant zat eigenlijk de grootste familie hier. Zijn we allemaal hierheen gekomen, het hele gezin. Dus werd er thuis ook gewoon Nederlands gesproken? Daar werd, in Jakarta? In Jakarta zaten we, wat ik me kan herinneren, het is wel lang geleden, tot, wat is dat, 5e, 6e klas zaten we ook op Nederlandse scholen. En daar werd gewoon Nederlands, maar natuurlijk niet het Nederlands hoe we het hier leren. Daar zat een bepaalde uitspraak in, wat ik nu nog misschien heb. En daar spraken we, gingen ook naar scholen. Alleen de laatste 1,5, 2 jaar kon ik me herinneren, is dat verboden. Moesten we allemaal in Indonesische scholen volgen. En in 61 zijn we hierheen gekomen. Ook hier naartoe, naar Limburg? Nou, we zijn, de meeste familie van mijn vader die woont in rondom Amsterdam. De vader van hem woonde daar en alle broers en zussen. Dat was nog een grote familie toen. Die woonden daar en de enige familie van mijn moeder is de zus van haar en die woonde in Kedierenkeer. Die hadden vroeger een restaurant, hotelrestaurant. Jullie niet bekend denk ik, Kebon Bali en dat was voordat wij kwamen hadden ze het al. Toen zei mijn vader tegen mijn moeder van luister, zegt ze, mijn familie is grotendeels hier. Het is natuurlijk veel leuker voor jou. Voor onze afstand van het noorden is te overbruggen. En je hebt de enige familie, jouw zus zit hier, nou, dan gaan we naar Limburg toe. Wauw. We zijn eerst in Amsterdam geland, toen zijn we in Oosterwijk gekomen. En daar zaten we in een zomerse bungalowtje. En eensteens. We kregen, lekker fris. Het was midden in de winter, dat was erg koud voor ons dan. Hè. En het enige wat we kregen is één kolenkit. En dat was voor de hele dag. En toen zeiden ze tegen ons van, buiten stonden allemaal van die dennenbomen. Ik ga al die dennenappels maar oprapen. Dat kan je voor de karren gebruiken. Dus we waren elke dag dennenappels rapen om dat te compenseren met het gemis wat je dan voor de hele dag hebt.
Dus de start hier in Nederland was niet heel makkelijk. Nee, helaas niet. Nee. We waren midden in de winter gekomen en ja, het zij zo. Was het een groot gezin? Van onszelf niet. Ik was met 3 broers en een zus van mij. Dus we waren met z'n 4. En ja, als ik dan weer terugdenk, is net een broer van mij gestorven, die is 2,5 jaar ouder als ik. Die is net gestorven, mijn vader is er niet meer, mijn moeder is niet meer. Dus mijn gedachten gingen eigenlijk van, god, we zijn nog maar met z'n 3 over. Mm-hmm. En dat is toch wel een beetje, ja, zo is het leven, maar een beetje weemoedig dat je zegt van, de volgende kunnen wij zijn. Heeft dat ook met de fase van je leven te maken? Dat je meer over dat soort dingen gaat nadenken? Ja, nou, dat zou kunnen, maar het heeft mij eigenlijk nooit geïnteresseerd. Ik weet gewoon, je wordt geboren om te sterven. Dus ik weet, bij die ene is het helaas soms te jong en de andere kan heel oud worden. Mijn vader is 66 geworden. Dat is veel te jong. Ja, mijn broer is 67 geworden en mijn moeder is 94 geworden. Dus ik ben er nu 64, op weg naar 65 en dan zeg ik ook van ja, hier tussen ergens, dat kan het afgelopen zijn. En helaas, zo is het leven. Maar dan mag je blij zijn, ja, hier woont mijn dochter en die is nu toevallig met de kleinzoon even gaan winkelen. Oh, en dan kon papa de bandjes wisselen? Ja, dat doe ik altijd. Ik heb zelfs 3 dochters. 3 dochters en schoonzonen. En die hebben dat nooit geleerd. Laat ik het zo zeggen. En heb ik gezegd, kom maar, ik ben nu toch in de fut. Sinds 63,5. Toen ik 63,5 was, zei ik van, goede regeling met deze heb ik stop ermee. Wat zullen veel mensen jaloers zijn op u? Ja, dan zeg je u, maar dan voel ik me nog ouder. Nee, maar ik moet eerlijk zeggen, ik had altijd gedacht van, ik geniet ervan. En ik geniet er ook van, alleen als het slecht weer is, dan zit je binnen en dan zit je meer, als je niks te doen hebt, dan val je in slaap. En dan denk je bij jezelf, potverdomme, kon ik nog wel wat doen. Maar geen leuke hobby's bij slecht weer? Ja, ik heb heel veel hobby's, maar het niks doen, dat neemt toch af en toe de overhand. Het is natuurlijk, je zit in de overgangsfase. Van werk naar... Ja, ik ben nu al meer dan 1,5 jaar. Ik had eerst nog 4, ik had zoveel verlofdagen opgespaard dat ik de eerste 4 maanden thuis al kon blijven. Doorbetaald, maar ik ben nu sinds 1 april vast het jaar eruit. Ja, en dat is af en toe, ja, je raakt ook je contacten kwijt. Hè. Op het werk had ik meer zo'n toezichthoudende functie. En dan kom je toch met veel klanten aan het kletsen. En dan, dat valt nu weg. Hè. Je wereldje wordt steeds kleiner. Alleen maar met, rondom de familie eigenlijk, kinderen, kleinkinderen. En dan passen we de woensdag bij een dochter in Maastricht op de kleine. En dan gaan wij de vrijdags passen we hier op. En dan komt dan die van Maastricht, die komt dan hierheen. En dan passen we op 3 kinderen op. Tegelijk? Tegelijk, ja. Maar dat moet toch kunnen met 3 mannen. Of met 2 mannen. Oké. Maar het zijn wel hele lieve kindjes. Ja, altijd. Altijd. Ze zijn altijd liever als je eigen kinderen. Maar ik moet eerlijk zeggen, mijn eigen kinderen heb ik ook nooit veel last van gehad. Lieve dochters? Hele lieve dochters. En, goeie schoonzoons ook? Ook. Ja? Ook. Kan geen betere wensen. Moet ik eerlijk zeggen. Ja. Was jij streng met je selectiecriteria als ze voor het eerst door de dochter... Dat moet ik eerlijk zeggen. Nee. Ik vind gewoon dat ze als een... Ik heb ze heel vrij gelaten. Ja. Ik moet eerlijk zeggen, meestal... Ik zou zeggen dat de moeder er meer heeft opgevoed als ik aanwezig ben geweest. En ik was vroeger altijd voor het voetballen. Dus dan wordt dinsdag, donderdags wordt gaan getraind. En dan ben ik de woensdag ook nog voor het zaal aan het trainen. En dan wordt zaterdag gezaalvoetbald, zondag wordt gevoetbald op het veld. Senior of jeugd? Vanaf de senioren is dat zaalvoetballen erbij. Hè? Maar dat is altijd vanaf de jeugd zo gegroeid. En dan zijn we toch wat minder thuis als de vrouw zelf is. Hè? Die moet meer op de kinderen passen. Dus die heeft er meer aandeel als ik gehad. Maar je hebt een goede band met je dochters?
Ja. Trotse papa. Ik ben heel trots. Ja. Papa's en dochters, dat is toch iets bijzonders? Ja, ik weet niks anders. Ik heb alleen 3 dochters. Hè. Klopt, Ja, ook ik wel heb waar. 3 dochters. Heb je altijd dat woeste uiterlijk gehad? Nee. Ik heb, voordat ik eigenlijk wist dat ik naar pensioen ging, Ja. heb ik mijn haren, ja, omdat op het werk heb je een helm op. Je zweet veel, je komt in stank, stof en alles terecht. En dan moet je elke dag gaan douchen. En dan met lange haren, dat is niks. En vooral in de winter, dan weet ik van mezelf dat ik dan verkouden word. Hè. Dat is als je dan naar buiten gaat met natte haren, dat is niks. Dus ik had hem altijd gemillimeterd. Het enige wat ik had, als een flinke snor. Dat is het enige wat ik altijd had. Dus die heb ik 1 keer in mijn leven eraf gehaald. En toen ben ik zo geschrokken dat ik zeg van... Dat gebeurt me niet meer. Dus die heb ik ook altijd laten staan aan een flinke snor. Maar een half jaar toen ik wist dat ik had altijd nog gedacht, toen ik 18, 19 was, had ik mooi lang haar. Hoe zou het nu eruit zien? En omdat ik geluk heb dat 99% tegen me zegt dat het lelijk is. En dat ik hem eraf moet halen, ben ik zo eentje van, ja, dan moet het toch blijven staan. Wie moet er dat dan zegt winnen? veel over jou. Moeten hun winnen of moet ik winnen? Dus ik heb het voorlopig laten staan. Ik moet ook eerlijk zeggen, de vrouw en de dochters vonden dat ook niks. In het begin dan. Nu nog niet. Normaal draag ik hem gewoon sluik. Maar als ik bezig ben, heb ik ze hem liever. Dan waait het niet in mijn gezicht. Maar je bent niet binnenkort figurant in een film of zo? Of, pas ik ervoor? Ja, een film over oude samurai-krijgers of zo. Oh, Daar zou je zo in passen. Ja, maar worden we daar niet oud voor? Geen idee. Nee, maar de kleinkindjes vinden het misschien leuk om opa's baard vast te houden. Dat heb ik al geleerd om er vanaf te blijven. Om er vanaf te blijven. Ik ben toch een beetje ijdel. Hey, bedankt voor het gesprek. Ja. Ik vond het erg leuk. Dank u.